Welkom bij een extra nieuwsflits van KVW. Vannacht zijn er 3 gevangenen uit de koepelgevangenis in Breda ontsnapt. Het gaat om de beruchte baron met zijn handlangers Vlugge Jaapie en B2. Let op, ze zijn extreem gevaarlijk. Hier kunnen wij ons wel schuilen, want hier zit niemand. Bas, Ja, wat gaan we hier doen dan? een appelsap drinken. Oh, lekker. Lekker hoor. Meneer, mogen wij een appelsap? Oh, we moeten naar een vaste schuilplaats gaan. Ik wil scheepbanaan. Nee, Balrad. Een vaste schuilplaats gaan. Ja, oh, zeg dat dan. Ja. Dat zeg je toch. Oh, maar Bas, waar moeten we dan eigenlijk naartoe? Je bent zelf een koe! Nee, ik vraag waar dat we naartoe moeten. Oh! Ja. Ik weet nog wel een goede schuilplaats. Achteraf ergens waar niemand ons kan vinden. De kust is veilig, kom mee. Kijk, daar staat een auto. Die gaan we pikken. Hey, figuur, kom. Dan mag onze wagen. Bas, deze auto. Jazeker. Hé Jaapie, Ja. hij is ook mee. Oh ja. Ja, sorry hoor. Stop maar in. Bas, de auto is ook mee. Jazeker. Ja, op daar gaan we. Naar de schuilplaats. Naar de schuilplaats. Bas, Ja, waar is die schuilplek nou? ja, die is hier links. Daar links. Hopelijk! Nee, Nee, figuur. Schuilplek, zegt de baas toch? Oh, zeg dat dan! dat zei ik toch. Drommel. Oh. Laat dat maar aan Jaapie over. Daar is de schuilplek. Oh. Hé, de deur is niet open. Huh? Moet ik de deur slopen? Nee, Nee. figuur, de baas zegt toch dat de deur niet open is? Oh, zeg dat dan! Dat zeg ik toch. Maar laat maar Ja. gewoon over, Bas. Jaapie fixt dat wel. Bas, de deur is open. Ah, goed gedaan, Jaapie. Hey, figuur. Na u. Nou, u! Nee, na u. Huh? Ja. Waar moeten we zijn? Hier, ga maar zitten en luisteren naar mijn geniaal plan. Hey, figuur, ga zitten. Oh, baas, wat is het geniale plan? In Straprooi is de KVW. Huh? Moest
je naar de play? Nee, KVW. Oh, naar de play. Nee, Baldaad, naar de play. Luister dan ook naar de baas. Ja. KVW. En KVW, groep 3 en 4, die hebben een pot met geld gekregen. En die gaan wij stelen. Haha. We worden rijk. Hier ligt ergens de pot met goud. Ik was geen zout. Nee, de pot met goud. Stommeling. Dat is wel heel erg flauw, hè? Haha, het is ons gelukt. Wij zijn er We rijk. hebben het geld. Haha. Maar baas, wat als ze ons hier nou vinden? Ik heb een geniaal idee. Hé, wat hoor ik daar? Was dat de poort? Dat was de poort. Dat betekent dat ze binnen zijn. We moeten stil zijn, anders horen ze ons. Wat zeg je? Dat was de poort. Dat betekent dat ze binnen zijn. Wij moeten stil zijn, want anders horen ze ons. Figuur. Baas, Ja. ik zal een kijkje gaan nemen. Ga eens kijken of er iemand is. Baas, het was de wind maar. Ah, gelukkig. Maar voordat er iemand komt en ons vindt, Hier. gaan we dit verstoppen. Waar ze het nooit zullen vinden. En alleen wij weten waar het ligt. Ah, waar is die plek, baas? Dat zal ik jullie laten zien. Kom mee. Hé, figuur. Ga achter de baas aan. Kom mee, dan laat ik jullie de verstopplek zien. Hé, figuur. Kom maar. Naar u. Naar u. Naar u. Kom maar. Balrad, kom! Achter de baas aan. Ik lust geen banaan. Nee, achter de baas aan, figuur. Oh,